Venray is wereldkampioene met vogels. De Raad neemt afscheid op 25 maart. Het is vandaag 7 februari. Dit is het Pil en Maasjournaal. Op initiatief van Liefde voor Limburg onderzoeken de plaatselijke citymarketingorganisaties in Venlo en Venray of ze meer kunnen samenwerken. Het gaat om Venlo Partners en Venray Centraal. Meest concreet is het idee om ondernemers voor te stellen een tweede winkel te openen in Venlo, dan wel Venray. Het ondernemersrisico wordt beperkt met een kortlopend huurcontract. De winkelier ervaart wat de andere stad oplevert en besluit daarna pas over een langere termijn. Volgens voorzitter Toon Katerman van Venray Centraal kunnen door samenwerking de winkelcentra van beide gemeenten profiteren. Venray heeft sinds vorige week 2 wereldkampioenen. Tony Kersten en André Raafs zijn met hun vogels in de prijzen gevallen. En dit is een van die wereldkampioenen. En dit is de andere. En dit zijn de eigenaren van die bijzondere vogels. En om kampioen te kunnen zijn, worden er hoge eisen gesteld aan het vogeltje. Goed in de veren zitten en voldoen aan de standaardeisen. Voor bepaalde vogels geldt dat. En er zijn gewoon, de tekeningpatronen moeten mooi strak zijn. En ze moeten in zich heel goed eruit zien en goed. Vaak is het zo dat als ze goed in conditie zijn, en als ze goed verzorgd worden, dan heb je eigenlijk al 90%, eigenlijk dat het een kwalitatief goede vogel is. Over die verzorging hoeven de vogels zich niet zo druk te maken. De eigenaren doen er alles aan om het ze naar de zin te maken. Ja, dan krijgen ze iedere dag zoveel mogelijk vers voer, vers water. Zorgen dat ze zoveel mogelijk een bad kunnen nemen, dat ze een heel strak en mooi verenpak krijgen. Ja, dat is al heel wat waard in ieder geval. En zorgen dat ze, als je ze uitgezocht hebt, dat ze de ruimte krijgen, dat ze een andere vogel ook die vogel niet aan kan pikken. Dat ze gewoon apart zitten. Dat is heel belangrijk. Voor badwater worden de vogels heel mooi. Als je ze veel gelegenheid geeft om te baden. Voor tentoonstellingen doen we ook altijd van tevoren dus wennen aan de TT-kooi en wennen aan mensen. Want hoe rustiger die vogel zich presenteert, hoe beter die ook voor de dag komt. Hoe meer punten die vergaart. En ook regelmatig de kooitjes verzetten op een andere plaats en dan weer terugzetten. En veel de kooitjes oppakken. Dan worden de vogels ook een stuk rustiger van. En op een gegeven moment, hoe rustiger ze zijn, hoe meer dat ze zichzelf tonen. Op een gegeven moment dan gaan ze gewoon voor op het stokje zitten en dan laten ze zichzelf eigenlijk gewoon zien hoe mooi ze zijn. En dat is ook een beetje de kunst. Dat is de kunst van het africhten. Kampioenen in spe hebben dus een eigen kooitje, leven vaak in huis in de kamer of keuken van hun baasje en komen niks tekort. Ze gaan vaak op reis naar tentoonstellingen en als alles optimaal is geweest, winnen ze daar dan ook prijzen. Ik heb sowieso brons met een stam fraters. Een stam wil zeggen dat het 4 dezelfde vogels zijn. Althans, je probeert 4 zoveel op elkaar mogelijk lijkende vogels uit te zoeken. Ja, en die zend je dan in. Ja, en dat noemen ze dan een stam. En daar had ik dan brons mee. En goud, zilver en brons had ik eigenlijk in een groep van Europese seizen met verschillende kleuren. Dat was eigenlijk de moeilijkste groep en de grootste groep die daar aanwezig was. Ja, en in die groep daar had ik dus goud, zilver en brons. En die goud had ik dan met een ivoire man en zilver met een ivoire pop en brons met een pastel man. Dus dat is... daar ben ik ook wel trots op dat ik eigenlijk die prijzen in die groep allemaal heb gepakt. Ja, dat is toch het moeilijkste wat er is eigenlijk. Deze 2 hebben dus allebei goud. Dit zijn allebei Australische prachtvinken. Dus die komen hier in de natuur niet voor. Alleen dus in avicultuur, zoals dat heet. Dit is de beste, die heeft de hoogste punten gehaald. Dat is ook nog eigenlijk een oceanische prachtvink. Dus in die eilandengroep rond Australië komen die voor in de natuur. Door hun inspanningen hebben beide vogelvrienden al heel wat prijzen gewonnen met hun diertjes. Maar ze zijn op verschillende manieren tot deze aparte hobby gekomen. Ja, ik ben eigenlijk al van kinds af aan helemaal gek van alles wat veren heeft eigenlijk. Ik
vind niet alle vogels mooi of alle bevederde soorten, maar ik ben er van kinds af aan. Het zit ook niet echt in de familie of zo. Of ja, in de familie zijn wel allemaal dierengek, maar niet met vogels of zo. Daar ben ik eigenlijk de enige die dat heeft. Bij mij is het eigenlijk gekomen door mijn man. Die heeft altijd vogeltjes gehouden. En iedere keer als hij een kanariepietje ging kopen, dan zei ik van, oh, maar dat is een leuk vogeltje en dat is een leuk vogeltje. En dat waren altijd tropische vogeltjes. En dan zei hij, ja, maar die kun je niet buiten 's winters houden en zo. Als nou die ene kooi binnen mag in de winter, dan kan dat wel. En zo is het begonnen. Begint het bij u nu ook te kriebelen? Dan is het goed te weten dat er vogelverenigingen zijn in Venray en omstreken. Vanaf 17 februari hebben we eigenlijk in Venray een nieuwe vogelvereniging. Dan hebben we van 2 verenigingen één grotere vereniging gemaakt, zeg maar. Ja, en ook met doel als gewoon de vogelsport, nieuw leven in te blazen en te promoten, zeg maar. Ja, er zijn toch wel veel vogelliefhebbers in Venray en omstreken. En hoe heet die nieuwe vereniging dan? Vogelvereniging Venray. Op woensdag 26 maart, een week na de verkiezingen, wordt in een extra vergadering afscheid genomen van de raadsleden die niet meer zijn herkozen. Een dag later is er een speciale vergadering waarin de nieuwe gemeenteraad wordt geïnstalleerd. De eerste reguliere raadsvergadering in de nieuwe samenstelling staat gepland op dinsdag 15 april. Tot zover dit Pil en Maas journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's middags. Om 7 uur is de laatste uitzending van Spang. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen overdag waait het stevig. Er is veel bewolking. Af en toe komen er zonnige perioden. Zondag is het geruime tijd droog, dan breekt de zon door. Er kan een enkele bui vallen. Ik wens u een hele fijne avond en graag tot morgen.